In 2017 kocht Dries Posma, tegearre met zijn zoon en schoonzoon, de jeddere gereformeerde kerken in de Westereen om daar appartementen in te bouwen. Toch konden ze net voor ten dadelijks los met haar bouwplan, want eerst waren er nog kerkentjesten houden omdat het oude kerkengebouw nog het klaar wie. Maar zo'n 2018 is het werken en de eind komt stadig on in zicht. Ik timmer hier nou krap ontwaaien hier, denk. Nou ja, en het is eigenlijk een wat hobbywerk. Dus dat we nog met die dan om een uur 2 in huis of jou rijden. En we slaken wordt een week uur. Maar verder dan ben we meestal de hele week wel wat. In totaal worden 6 unieke hierwenningen realiseren. Dus de binnenkant van de jeddere kerken ziet er totaal uit. Aan de boetenkant is net een soort verloren. Het geraamte van het kerken is zo volle als mogelijk in stoon houden en dat is mijn reden. Het is een beetje het beeld van een Westereen. De mensen die wijnen die ben om zij gewend. En omdat er ruimte genoeg in wie hoeden we aan de boetenkant net een prutter te verhoren. Er weer plak genoeg om er appartementen in te bouwen. Het realiseren van hierwenningen in een jeddere kerkengebouw is vrij uniek. En je komen van zelfs andere dingen in dan normaal. De preekstoel die hebben we eruit halen. Want ja, bewoners zijn niks aan de preekstoel natuurlijk. Die hebben we eruit halen. Er zit ook nog een heel mooi orgel in. En die is naar Italië gegaan. Die wordt nou verbroekt. 3 van de wenningen liggen onder Squallestritten en 3 onder Kliesestritten. Elke wenning had een eigen entree, tuin met terras en losse berging. En de meeste wenningen binnen al bewennen. We hebben 4 appartementen in het kerkenzaal. Er is een biggebouw bij, daar heb ik 2 in maken. De kosterwenningen direct bij, daar wennen nog eigenlijk nog weer de koster van de nieuwe kerken. Ja, het is een kosterwenning, dus daar moet ik een koster in. Wat opvalt is dat volle mensen net direct uit de regio komen. We hadden mensen in 2 in het biggebouw en dat zijn 2 vrouwen uit de Westereen. En de horen daar komen al die mensen uit heel lang bij. En dan komen gewoon uit Nijmegen, Arnhem, Kampen. We zijn met de laatste hier bezig. En dat zijn mensen uit Hellevoetsluis die daar interesse bij hebben. Dus weinig bestrijders. Karel en Anita binnen een van de nieuwe bewoners. Zij hebben 15 jaar lang in Arnhem wennen, maar zo'n september wennen ze in een van deze nieuwe hierwenningen. Maar hoe kom je bij een wenning in een jeddere kerken in de Westereen? Door rond te rijden en door internet te kijken. En dan op een gegeven moment zeggen, we moeten daar eens dieper op ingaan. En dat hebben we gedaan. We hebben met de mensen die dit gerealiseerd hebben gesprekken gehad. En het klikte allemaal. En toen zeiden we, dan moeten we daar gaan wonen. Hoe wilt ze er nou maar krijgt wenje, voldocht het ze goed? We zijn echt heel blij om hier te zijn. We misten in Arnhem heel erg een tuin. En vooral ook de ruimte om ons heen. Ik ben een boerendochter, dus ik wilde toch wel weer een beetje terug naar de natuur. Om de kriesdagen heen moet de laatste hierwenning klaar wezen en dan kan de laatste bewenner de sleutel krijgen.